Dit is mijn huis. This is my house. Ik woon hier sinds 2020. I've lived here since 2020. Laten we beginnen met de woonkamer. Let's start with the living room. Dit is de ingang. This is the entrance. We hebben een open keuken. We have an open kitchen. De keuken is modern. The kitchen is modern. Hier staat de koelkast. Here is the refrigerator. Dit is de magnetron. This is the microwave. We hebben een vaatwasser. We have a dishwasher. De afwasmachine werkt goed. The dishwasher works well. Dit is het fornuis. This is the stove. We koken vaak samen. We often cook together. Hier is de gootsteen. Here is the sink. De kraan lekt een beetje. The faucet leaks a little. Dit zijn de keukenkastjes. These are the kitchen cabinets. We hebben veel servies. We have a lot of dishes. De eettafel staat in de keuken. The dining table is in the kitchen. We eten hier elke avond. We eat here every evening. Dit zijn onze stoelen. These are our chairs. Soms eten we in de woonkamer. Sometimes we eat in the living room. De woonkamer is mijn favoriete ruimte. The living room is my favorite space. We hebben een comfortabele bank. We have a comfortable sofa. Hier kijken we tv. Here we watch TV. Dit is onze televisie. This is our television. We hebben een surround sound systeem. We have a surround sound system. De afstandsbediening werkt soms niet. The remote control sometimes doesn't work. Dit is de salontafel. This is the coffee table. We zetten hier onze drankjes neer. We put our drinks here. De lamp geeft warm licht. The lamp gives warm light. We hebben vloerverwarming. We have floor heating. Het tapijt is zacht. The carpet is soft. De gordijnen zijn nieuw. The curtains are new. We houden het huis schoon. We keep the house clean. Dit is de badkamer. This is the bathroom. We hebben een douche en bad. We have a shower and bath. De spiegel is groot. The mirror is large. Hier is de wastafel. Here is the sink. We hebben een wasmachine. We have a washing machine. De droger staat in de kelder. The dryer is in the basement. Dit is onze slaapkamer. This is our bedroom. Het bed is heel comfortabel. The bed is very comfortable. We hebben 2 nachtkastjes. We have 2 nightstands. Hier staat onze kledingkast. Here is our wardrobe. De ramen hebben uitzicht op de tuin. The windows overlook the garden. Dit is het balkon. This is the balcony. We zitten hier in de zomer. We sit here in summer. We hebben wat planten buiten. We have some plants outside. Dit is de studeerkamer. This is the study room. Hier werk ik thuis. Here I work from home. De computer staat op het bureau. The computer is on the desk. We hebben veel boeken. We have many books. De boekenkast is vol. The bookshelf is full.
Dit is de gang. This is the hallway. Hier hangen onze foto's. Here hang our photos. We hebben een kapstok. We have a coat rack. De vloer is van hout. The floor is wooden. We hebben een kelder. We have a basement. Daar bewaren we onze spullen. There we store our things. Dit is de garage. This is the garage. We parkeren hier onze auto. We park our car here. Het huis heeft een tuin. The house has a garden. We hebben bloemen en gras. We have flowers and grass. Hier groeien onze groenten. Here grow our vegetables. We hebben een schuur. We have a shed. Daar staan onze gereedschappen. There are our tools. Het huis is niet groot, The house is not big, maar het is perfect voor ons. but it's perfect for us. We houden van ons huis. We love our house. Het voelt als thuis. It feels like home. Ik word wakker om 7 uur. I wake up at 7 o'clock. Eerst strek ik me uit. First I stretch. Dan sta ik op. Then I get up. Ik ga naar de badkamer. I go to the bathroom. Ik poets mijn tanden. I brush my teeth. Ik was mijn gezicht. I wash my face. Soms neem ik een douche. Sometimes I take a shower. Ik droog me af. I dry myself off. Ik kam mijn haar. I comb my hair. Ik kleed me aan. I get dressed. Ik maak het bed op. I make the bed. Ik ga naar de keuken. I go to the kitchen. Ik zet koffie. I make coffee. Ik maak ontbijt. I make breakfast. Ik eet cornflakes. I eat cornflakes. Soms eet ik brood. Sometimes I eat bread. Ik drink sinaasappelsap. I drink orange juice. Na ontbijt ruim ik op. After breakfast, I clean up. Ik was de borden. I wash the dishes. Ik veeg de tafel. I wipe the table. Dan begin ik met werken. Then I start working. Ik check mijn e-mail. I check my email. Ik maak een to-do-lijst. I make a to-do list. Ik werk aan projecten. I work on projects. Ik heb een pauze om 10 uur. I have a break at 10 o'clock. Ik eet een snack. I eat a snack. Ik drink water. I drink water. Dan werk ik verder. Then I continue working. Ik lunch om 12 uur. I have lunch at 12 o'clock. Ik maak een boterham. I make a sandwich. Soms eet ik soep. Sometimes I eat soup. Na lunch wandel ik. After lunch I take a walk. Ik ga terug naar werk. I go back to work. Ik heb vergaderingen. I have meetings. Ik stuur e-mails. I send emails. Ik stop met werken om 5 uur. I stop working at 5 o'clock. Ik ga sporten. I go exercise. Soms ren ik. Sometimes I run. Soms ga ik naar de sportschool. Sometimes I go to the gym. Na sporten douche ik. After exercising I shower. Ik maak avondeten.
I make dinner. Ik kook graag. I like to cook. We eten samen. We eat together. Na eten kijken we tv. After dinner we watch TV. Soms lezen we boeken. Sometimes we read books. Ik bereid me voor op bed. I prepare for bed. Ik poets mijn tanden nogmaals. I brush my teeth again. Ik trek pyjama aan. I put on pajamas. Ik lees een boek in bed. I read a book in bed. Ik ga slapen om 11 uur. I go to sleep at 11 o'clock. Ik ga naar de supermarkt. I go to the supermarket. Ik heb een boodschappenlijstje. I have a shopping list. Eerst ga ik naar de groenteafdeling. First I go to the vegetable section. Ik koop appels en bananen. I buy apples and bananas. De tomaten zien er vers uit. The tomatoes look fresh. Ik neem wat sla mee. I take some lettuce. Dan ga ik naar de vleesafdeling. Then I go to the meat section. Ik koop kipfilet. I buy chicken breast. Soms neem ik rundvlees. Sometimes I take beef. Ik check altijd de datum. I always check the date. Bij de zuivel koop ik melk. At the dairy I buy milk. Ik neem ook kaas. I also take cheese. De eieren zijn op voorraad. The eggs are in stock. Ik ga naar de broodafdeling. I go to the bread section. Ik koop volkorenbrood. I buy whole wheat bread. Soms neem ik croissants. Sometimes I take croissants. Bij de diepvries koop ik ijs. In the freezer section I buy ice cream. Ik neem wat groenten mee. I take some frozen vegetables. Dan ga ik naar de drogisterij. Then I go to the drugstore section. Ik koop tandpasta. I buy toothpaste. Ik heb shampoo nodig. I need shampoo. Ik check de aanbiedingen. I check the special offers. Soms koop ik chocolade. Sometimes I buy chocolate. Ik ga naar de kassa. I go to the checkout. Ik pak mijn pinpas. I take out my debit card. Ik betaal contactloos. I pay contactless. Ik krijg een bonnetje. I get a receipt. Ik pak mijn boodschappen in. I pack my groceries. Ik gebruik een tas. I use a bag. Ik ga naar huis. I go home. Ik ruim de boodschappen op. I put away the groceries. De melk gaat in de koelkast. The milk goes in the fridge. Het brood gaat in de broodtrommel. The bread goes in the bread bin. De groente was ik eerst. I wash the vegetables first. Alles heeft zijn plek. Everything has its place. Ik ben klaar met boodschappen doen. I'm done with shopping. Hoe is het weer vandaag? How is the weather today? Het is zonnig vandaag. It's sunny today. De zon schijnt fel. The sun is shining brightly. Het is een mooie dag. It's a beautiful day. Er zijn wat wolken. There are some clouds. Het is half bewolkt. It's partly cloudy. Het wordt bewolkt. It's getting cloudy. Het gaat regenen. It's going to rain. Het regent licht.
It's drizzling. Het regent hard. It's raining heavily. Het onweert. There's thunder. Er is bliksem. There's lightning. Het waait hard. It's very windy. Er is een storm. There's a storm. Het sneeuwt. It's snowing. Er ligt sneeuw. There's snow on the ground. Het is ijzig. It's icy. Het vriest. It's freezing. Het is koud vandaag. It's cold today. Het is fris buiten. It's chilly outside. Het is aangenaam weer. It's pleasant weather. Het is warm vandaag. It's warm today. Het is heet. It's hot. Er is een hittegolf. There's a heat wave. Het is benauwd. It's muggy. Er is mist. There's fog. Het is vochtig. It's humid. Het weer verandert snel. The weather changes quickly. Morgen wordt het beter. Tomorrow will be better. Ik check de weersvoorspelling. I check the weather forecast. Neem een paraplu mee. Take an umbrella. Trek een jas aan. Put on a coat. Doe een sjaal om. Wear a scarf. Handschoenen zijn nodig. Gloves are needed. Ik blijf binnen vandaag. I'm staying inside today. Laten we naar buiten gaan. Let's go outside. Het is perfect weer voor een wandeling. It's perfect weather for a walk. Het weer beïnvloedt mijn humeur. The weather affects my mood. Ik hou van lente. I love spring. Zomer is mijn favoriete seizoen. Summer is my favorite season. Herfst is mooi met alle kleuren. Autumn is beautiful with all the colors. Winter is koud maar gezellig. Winter is cold but cozy. Het wordt snel donker. It gets dark quickly. De dagen worden langer. The days are getting longer. De temperatuur daalt. The temperature is dropping. Het wordt warmer. It's getting warmer. Er komt een weeromslag. There's a weather change coming. Ik hou van dit weer. I love this weather. Ik vind dit weer niet fijn. I don't like this weather.